Joet zal ik een van mijn grootste angsten doorwinnen en dat is zwemmen in de Waadzee. En ik vind dat eng omdat ik gewoon net weet wat er onder me is, wat er aan mijn chin knabbelt en ik net zien kan hoe diep het is. En ondertussen zal Saskia aan de andere kant van de brood me ik nog even vertellen dat het bij haar al krek wat op zit. Jennifer, ja, dat is inderdaad heel erg eng. Ik zou me goed oppassen. Ik zou dat deur weer. Wist me nooit wat er in dat vieze water al Jeroen zwemt. Dat probleem kennen wij hier natuurlijk weer net in Nieuw-Zeeland. Het water is hartstikke helder, dus we kunnen precies zien wat hier onder de water leeft. Hij komt naar mij toe. Hij is heel dichtbij nou. Give it. Ja, en er is hier een soort zending de water. Daarom is Nieuw-Zeeland een heel populair land om te doen. Maar zowel mensen hier lokaal als internationale toeristen die hier naartoe komen. Een octopus, och wat een mooi beest hè. En hij kan zacht verrooien van kleur, maar hij is zelfs inkt op het spuit zien. Een paar weken geleden ben ik zelf nog doeken geweest en dan zoek ik een verskaten om visken en een koraal. En vooral de onder de wette landschappen zijn heel bijzonder, met grotten en bogen en tunnels. Maar doeken is net de enige manier om te ontdekken wat hier aller onder de wette zwemt. Ik mag de kajak of een paddleboard of zelfs vanuit het strand kun je al van alles ontdekken. Zo zoeken we soms manta-rays, dolfijnen en als we geluk hebben zelfs orka's. En laatst doe ik op het strand en toen zeg ik dit. Tje, dus een zeehond zie ik. Kijk achter mij. En hij gaat op terug. Bye bye. Ja, Saskia, dankjewel. Gelukkig heb ik Hein Willem, lifeguard van de KNRM Food, om mij een beetje gerust te stellen, omdat ik het gewoon al een keer heel spannend vind. Ik vind het als eerste natuurlijk al hartstikke eng dat ik niks zag en bij Saskia is het hartstikke mooi. Maar is het wetter dan echt zo smarrig? Nee, zeker niet. Het wetter is hier eigenlijk hartstikke skin. Het komt meer omdat het altijd in beweging is en dat het warm wetter omheen komt en dat de zon erheen komt en dat het daarom zo troebel is. Hoe meer het van de kust af is, hoe helder het is. En dan is het leven, onder waterleven meer patiënt. Maar wat leeft hier eigenlijk? Van alles. Zeehonden lopen wel uit de buurt en ik ben haast nooit door de Noord gewoond. Ik ben meer door de Wadden gewoond en tussen de eilanden in. Er zijn wel visjes en dat er een krab in het chin biedt. Ja, en in Nieuw-Zeeland is ik net zo veilig hè, als tekst. Ja, oké, no has me. Want ja, we hebben hier inderdaad haaien. En de meesten zijn schuldig, hè. Maar soms komt er ik wel eens een grutme voorbij. Dus dan is het even oppassen als het een zwembist of op een surfboard. Gelukkig binnen de kustwacht en de natuurorganisaties hier heel erg alert. En die monitoren de haaien ik. Maar ja, door het warme wetter komen ze wel steeds dichterbij. Maar wat een volle grote gevaar is het waar en de wind. Want die kunnen je samen omslaan. De stromingen in de rivieren en in de zee, die kunnen heel erg sterk wezen. Dus krijg in Nederland moet je heel goed oppassen als het wetter in is. De zee, waar zo werk is, dat is natuurlijk best wel groot en intimiderend. Daar moeten we nou eigenlijk op letten als we in die zee zwemmen. Nooit alleen zwemmen en dan hebben we altijd nog de KNRM-vlaggen hier. Dan is het nou klinken of valt het al helemaal ta, dus ik denk dat ik er dan maar gewoon voor ga. Oké, dus ik zit er aan de kant van het wetter en dit is het moment dat de kring springen met 3, 2, 1. Zand, laag, blups. En ik viel het gewoon, hè. Paniek. Die stroming is hier net eens heel sterk, maar ik weet wel meteen mij aan. En ik denk, ja, nou moet ik dus hier snorkeling om te zien wat ik zag hier in de Waadzee. En ik dacht dat, maar mijn holle onder water alleen nog maar green. Mag ik eruit? Armin. Zo, het water in mijn snorkel. Maar ik heb het niet in. En als dit filmpje is, zoals misschien denken, het valt wel ta. Maar voor mij weer dit echt een overwinning. En dit is net de laatste die ik doe. Vond je dit nou een leuke video? Like en abonneer dan. En deel hem ik vooral even, want het is gewoon heel erg belangrijk dat we veilig die zee ingaan. Zoek even op de website van de KNRM. En dan wens ik je allemaal een hele fijne simmer.